Dat ben ik. In de jaren 60. In een breid in de Moorn, een van de eerste stikken van de Friese Toneelstichting. Al gauw bekend als theater. En als jonge amateur kwam ik via het theater te lonen op het professionele podium. En deze die hier op de Holle in 2024. En dat is dan net eerlijk, een bannenvoorstelling van theater. En dat wie mijn eerste voor het zelfskip. 60 jaar. Heel skoft. Ja. En zo lang bestaat theater in 2024. En dat verdient een schitterend boek. Een jubileumboek. Ja, in 2024, in september, de mannen van de oprichting. Ja, met interviews, met nieuwsgierige teksten. Ja, en mooi hele mooie plaatjes. Zo'n boek wil je toch ook hebben? Ja, help ons het zo mooi mogelijk te maken. Doneer en krijg ik zo'n pracht exemplaar.